zag ik zo'n jurk hangen met zo'n gazie ervoor. Weet je, zo'n blauwe. Je bedoelt een boerka. Zeg dan gewoon boerka. Ja, maar wij hebben tegenwoordig, ik zie die mensen hier ook allemaal met zo'n lappie voor. We hebben zo'n enge ziekte. Dat heet mondkapje. Keren ze niet uit? Nee, er loopt nog een onderzoek. Een onderzoek? Wat valt er nou in godsnaam te onderzoeken? Ik ben er onlangs geweest en dat was gewoon één kale vlakte. Met een beetje uit onkruid buiten. Maar alles was tot de grond toe weg. Gewoon weg. En zelfs die paardenkastanje was weg, hè? Die paardenkastanje. Die paardenkastanje. Ja, nou, die bij die heb staan fikken. Nou, als torenhoog vuur was het. Ja. Wat kijk jij nou weer? Ik klop had jij dan gewild dat zo'n oude rotboom in stukjes was gehakt en dat zo poef de kachel in was gegooid? Had je dat dan leuk gevonden? Ik klom erin. Ja, Gerrit ook en papa ook. Ik heb doodsangst uitgestaan dat jullie in die boom zaten. Alles wat me dierbaar is. Ja, nee, maar dat is flauwekul. Alles wat me dierbaar is, gaat de laatste tijd verdwijnen. Ben ik soms klinisch? Hè? Ja, ben ik namaak? Ben ik kunst? Hè? Ben ik kil? Ben ik koud? Is dat het? Ben ik niet echt? Ja. Nou, je bent wel echt. Maar waarom voel ik me dan een prostituee in plaats van een directrice van een goedlopend bedrijf, hè? Weet je, op zo'n graf blijven die kunstbloemen eigenlijk wel mooi. Weet je, er kan de zon, de regen, de wind, alles. Het blijft eigenlijk altijd hetzelfde. En trouwens, je hebt toch nooit tijd met je zaak. Weet je wat jij bent? Nou, een rotmeid. Hallo? Je zit me voor het blok dat ik zou moeten kiezen. Nou, ik hoef toch helemaal niet te kiezen? Wat zit je nou toch te zeuren aan mijn hoofd? En trouwens, wat ik je al zei, Gerard, betrek me overal bij. Ook met zijn kinderen. Hè? Ja. De eerste tandjes, de eerste woordjes, de eerste stappies. Ja. Tje, wat is het hier groot, hè? Je hebt een suiker ingegooid, dat zie ik toch? Nee, dat heb ik helemaal niet gedaan. Trouwens, je gebruikt toch suiker? Nee, helemaal niet. Ik drink het altijd zwart. Nou, dan haal ik wel even nu, hoor. Nee, blijf eraf. Nee, het is een kleine moeite. Nee, blijf eraf. En trouwens zit je nou weer te bakkeleien over een kopje koffie. Waarom? Het kan ook nooit eens een keer normaal met jou zijn.